richting Nijkerk, Zeedijk, en het Eemmeer, Wildernauw. Loopt. Ik moet niet aan de externe microfoon hangen. De microfoon zit achter mijn rug, dus waarschijnlijk is die niet goed hoorbaar. Daarom neem ik ook op in de audiorecorder van de mobiele telefoon. Die is ook gekoppeld aan de externe microfoon. Om windgeruis te voorkomen. Nou, links van mij is het zwaar bewolkt. Nou, toch een dikke wolkendek. Rechts is het mooi weer. In het oosten is het onbewolkt. Of half bewolkt. Dus dan gaan we maar even richting het oosten. Over de Putterzeedijk fietsen. Zeedijk op, richting Nijkerk aan Zee. Nijkerk. Ik fiets nu over de Putterzeedijk richting Putten. En nu ga ik van camera wisselen. Dit is de Insta360 met adapter, de externe audio adapter. En dan gaan we de GoPro bovenop de stok schroeven. De GoPro zit in dit tasje. Dit is de GoPro. En dit is de kern. En nu is de GoPro bovenop de stok. Ja, in beeld. Startopname. Externe audio loopt ook. Insta360 gaan doen. We kunnen even het verschil horen. Het verschil in geluidskwaliteit is. Dit is de Insta360 zonder microfoon.
een zilverreiger.